De lucht is leeg. Oppergod Zeus heeft aangekondigd dat hij de koning der vogels wil kronen. Alle vogels hebben zich verzameld aan de oevers van een stroom waar ze zich wassen en zich ontdoen van hun losse veren. De raaf bedenkt dat hij met zijn saaie, lelijke verentooi geen enkele kans maakt om door Zeus gekozen te worden als mooiste vogel. Hij wacht tot alle vogels zijn verdwenen en pikt de meest opzichtige veren uit die ze hebben achtergelaten. Hij steekt ze in zijn eigen lijf en ziet er bonter uit dan alle andere vogels. Als de dag des oordeels aanbreekt, verschijnen de vogels voor Zeus. Die bekijkt ze, één voor één, en oordeelt dat de raaf er het mooist uitziet. Hij knikt goedkeurend en zegt: ik, Zeus, zal de raaf tot koning kronen. Dat pikken de andere vogels niet. Niemand mag pronken met andermans veren. Ze storten zich op de raaf en ontdoen hem van zijn geleende pluimage.